energy vibration Lezing for the vis, sun, moon, and rising sign. I see the energy for you vis. I see you are in deze week gaat positieve verandering. Focus on alleen de positivity en niet on the negativity. Zakenman, je hebt echt problemen met de corporation institution. Je moet even gaan uitleggen over some sort of information that was on its spel. Mensen in authority is now on het bekijken. A couple, the secrecy of a couple. Informatie komt uit over a couple. Als je bent geboren met een getrouwd met een stiermaak of steenbokman. Deze man is the center from some sort of a issue en situatie in sommige van jullie leven. Vismensen, dat had een boos, dat was een waterman, weeskal of tweeling. Je krijgt bericht om te horen dat het touwe moment komt op om deze man. Van wekens mensen is van op de hoogte dat deze man af samen met een stiermaak en steenbokman een situatie kan creëren om een contract te beëindigen. Dus heel veel van jullie vismensen gaat achterkomen dat is een stiermaak of steenbokman heeft een waterman, weeskal of tweeling een contract beëindigd voor jou. Deze man is een criminal. Deze stiermaak of steenbokman is een criminal. Mensen is nou achtergekomen deze man en hoe zijn familie komt aan geld en hoe hij oplikt aan de mensen en blokt aan de mensen zodat ze kan zijn huis, zijn property krijgen. En hoe ze creëren false contract. Heel veel van jullie vismensen gaat achterkomen dat deze zakenman is de grootste obstacle van de beëindiging van een contract. Mensen is nou van op de hoogte en mensen zien precies de geheim, de secrecy from a crave person en hun family. En hoe a crave person en hun family heeft gebruikt sommige van jullie vismensen informatie te krijgen, maar ook gebruik je informatie aan familieleden, some sort of a position te krijgen in some sort of a corporation, and informatie is now out, a eind is here for a stiermaker, steenbokman, and a crave person, a tower moment, omdat informatie komt uit hoe ze hebben jullie vismensen teken gespeeld. Informatie komt uit over de family vismensen en ik zie een eind is here. Ik zie dat als je vader is een stiermaker of steenbok, je vader gaat even zijn rug naar jullie vismensen draaien en is op zoek naar een onderzochte stability, omdat deze man recognize wat is gebeurd. Verdriet voor een stiermaker en steenbok, omdat ze komt achter dat deze man heeft twee leven gespeeld. Dus verdriet is hier op voor deze persoon. De rechterstandsteken opteken is stiermaker of steenbokman. Deze man voor sommige van jullie is je boss. Deze man voor sommige van jullie is een criminal zaakman. Deze man voor sommige van jullie is een home. Deze man voor sommige van jullie is some sort of a family lid. Misschien je man, je oom, je broer. Some sort of a geheim komt uit over de family van deze man. En jullie vismensen worden beschermd van deze man en ze oneerlijk spelletje. Informatie komt uit, some sort of a good news komt. Mensen, een eind komt voor een waterman, weeskal of tweeling. Omdat ze komen achter wat deze persoon heeft gedaan en hoe deze persoon heeft een situatie gespeeld. Als sommige van jullie was getrouwd met een vis of een crave, mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje dat was creëerd. Mensen is nou geweten de oneerlijk spelletje van deze visfamilie. And a corporation is now recognized hoe sommige van jullie viswensen is caught up in een oneerlijk spelletje.
dat mensen in authority daar aan gemaakt. Heel veel van jullie vismensen gaat even vertellen dat some sort of informatie heb je gekregen van mensen in authority. En ik zie dat sommige van jullie vismensen gaat recognize Jezus. Ik moet echt best gaan doen vanwege de oneerlijk spelletje dat is gecreëerd. Ik moet echt mijn focus even gaan focussen op andere dingen. Dus het is een week van Valentine, maar toch jullie mensen komen achter zo'n soort van oneerlijk spelletje dat is gedaan en creëerd. Dus ik ga het even zeggen. Namaste, tot volgende keer. Welcome Cancers. I want to say thank you for being here. Bedankt om terug te komen. This week is the week of the 6 is the week van de 6. And the week begins from 8 tot en met 14. Het is de week van Valentine, dames en heren. Alright, dames en heren, wat is hier, wat is gespeld? Van nou kom achter. Some sort of spelletje met heel veel geld. A bank financial institution recognize dat een ram heel veel geld genomen aan de vals patent. En mensen is nou van op de hoogte. Verdriet voor een young steermaker of Stenbock person or corporation institution have recognized some sort of a play what this young steermaker of Stenbock person have gedaan. It come up as a young Stenbock person. Beoordelen op jullie man, want jullie man probeert wat geld te sturen naar deze jonge dame. And to recognize that a corporation institution is keihard op jullie gekomen en recognize dat jullie man waren degene dat stuurt heel veel geld naar een steermaak of een Stenbock vrouw. Informatie come out, emotional situatie, a corporation institution have now recognized dat een weeskal mensen, een eind is hier voor deze weeskal mensen, omdat ze recognize dat een weeskal mensen, een bank financial institution recognize dat een weeskal mensen have heel veel geld genomen on the false pretend. Then we recognize the energy van de 10 van Pentacles. And the energy van de 10 van Pentacles is dat some sort of a news come dat heel veel geld, dat een ramvrouw heeft heel veel geld gestolen van een bank financial institution. En deze vrouw heeft geld gestuurd aan een jong steermaker, Stenbock persoon. Een weeskal person gaat even vertellen dat een ram person heeft haar gevraagd om some sort of data en informatie te gaan access. En deze ram person heeft haar betaald. Een ogen professional advisor heeft some sort of a legal issue now met a corporation institution, omdat ze hebben nou achtergekomen dat deze person heeft gelogen. De financial stability komt best wel terug vanwege dat ze komen achter dat een weeskal mensen en een ramvrouw is degene dat hebben heel veel geld in het verleden genomen en nu de geld komt terug. Beoordelen is hier op jullie Scorpionetje man, omdat ze recognize dat jullie Scorpionetje man was degene dat financier een zeer oneerlijk spelletje en dat je heeft gelogen. Je heeft gelogen. Dus documentatie, informatie, geld dat is transfer is gezien. Mensen is nou achter de spelletje dat was daar. Mensen recognize dat jullie man was niet eerlijk en oprecht. En dat jullie man heel veel geld gestuurd aan een weeskal person. Omdat je vraagt een weeskal person some sort of informatie, documentatie op te nemen. Sommige van jullie man is degene dat heeft een ramvrouw heel veel geld
gegeven en betaald om iets te doen. Wat was het? De informatie kwam alles al uit. Heel veel van jullie kreeg mensen, heel veel informatie kwam uit over hoe jullie samen met de weeskapperson gelogen over heel veel informatie en documentation, omdat je gebruikt een weeskapperson om informatie bij te komen. En deze weeskapperson wil nou vanaf een legal issue, een legal situatie. En deze weeskapperson geeft jullie, krijgt mensen op dat jullie was degene dat hebben ze betaald om even de documentatie en de informatie te accessen wat jij wil gaan accessen. Dus krijgt mensen beoordeling. Een grote beoordeling komt waar sommige van jullie krijgt mensen achtergekomen hoeveel geld een ramvrouw heeft betaald om een stiermaak of stembok informatie te krijgen. En heb jij het betaald of je komt achter. Dus het is een vice versa, dames en heren. Dus dit is echt vice versa waar een kreefman was betaald door een ramlier of boodschapperson om een jong stembok informatie achter te komen. En mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje dat was creëerd. Dames en heren, ik wens jullie een fijne week. Alles dat is gebeurd achter de tranen komt best wel uit. Het is een week waar alle de informatie komt uit bij jullie. Ik moet weg. This is de 6 week. The week begins from 8 tot 14. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de terugkomst, Scorpionnetje. Scorpionnetje, het is de week van Valentine's, maar het is de week van Revelation. Jij hebt 3 keer 5 en 3 keer 8. Dus als 5 en 8 is je geluksnummer. Het is een geluksweek voor jou. Heel veel van jullie Scorpion in deze week hebben achtergekomen de logens en deceptiveness van een ram, leeuw of boodschappervrouw. Sommige van jullie zijn niet verrast. Sommige van jullie recognize how deceptive this vrouw is and was. Nieuws komt over een zakenman. En de nieuws dat komt over een zakenman, dat de zaak wordt beëindigd. Mensen is van op de hoogte. De horrible spelletje of de zakenman en wat de zakenman heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte uit de zakenman manipuleert onder mensen en neemt van onder mensen hoe ze neemt mensen informatie en mensen assets van andere mensen op. Mensen is nou van op de hoogte hoe deze zakenman speelt, zijn deceptive spelletje. Mensen recognize hoe deze zakenman heeft some horrible ordeal creëerd voor een family. Jouw family. En nu, ik zie dat mensen zijn nou van op de hoogte. De oneerlijk spelletje dat is gebeurd. Dus het is een week van revolution. Een week van revolution. Een week van echte revolution. Een week van mensen is nou van op de hoogte. Wat is gebeurd. Je wensen en je droom is in vervulling van wekens dat mensen is nou van op de hoogte wat was gespeeld. En hoe jullie Scorpion was oneerlijk behandeld. Okay, how jullie Scorpion was oneerlijk behandeld door een groep van mensen. En how deze groep van mensen hebben je zo tegengewerkt. Okay, en zo verschrikkelijk. Niet alleen tegengewerkt, maar hoe je was gewoon tegengespeeld.
in een situatie. En mensen is nou van op de hoogte. Sommige van jullie zakenman, sommige van jullie zakenman, whatever that was here, en dat is gespeld. Sommige van jullie zakenman wordt gepakt. En alles is nou boven water over jullie zakenman en hoe je zaken run en hoe je creëert obstacles voor anderen, zodat mensen niet kunnen vooruit gaan. Mensen is nou van op de hoogte hoe oneerlijk spelletje is gedaan en is career. Mensen is er nou van op de hoogte hoe jullie zakenman willen andere mensen blokkeren, zodat jij kan beter uitkomen en hoe jij verdient. Dus ik zie dat de zakenman, jullie zakenman is nou van wordt gepakt voor some sort of oneerlijke spelletje. Jonge mensen, je wordt succesvol overgekomen, some sort of oneerlijke play. Sommige mensen recognize de leugens en deceptiveness van een ram, of boodschap vrouw. Een eind is hier voor deze vrouw. Heel veel van jullie Scorpionetje wordt blij te horen dat het eind is ook hier voor een weeskal en een kreef. Mensen is nou van op de hoogte al een weeskal en een kreef. Heeft vrienden gecontroleerd en run some sort of underground false situatie waar mensen is nou van op de hoogte wat ze hebben gedaan. Teken de zaakman heeft een netwerk van kleine criminals gebruikt om some sort of oneerlijk spelletje te spelen. Nou, deze zakenman heeft gecollect heel veel jonge mensen om some sort of oneerlijk zaken te run. En mensen is nou van op de hoogte. Wie is deze zakenman en wat heeft deze zakenman gedaan? Hoeveel mensen zijn hier geconnect in een horrible netwerk van wat deze zakenman hebben jonge mensen gebruikt om ze daden te creëren. Wat een horrible deceptiveness. De waarheid is nou out. Heel veel van jullie jong Scorpion is bevrijden van deze organization, institution. Vanwege dat mensen is nou van op de hoogte. De 9 van de je wensen en droom komen in vervulling. En ik zie liefde is aan jou gegeven. Omdat je teken op een netwerk van mensen dat hebben jullie jonge Scorpion in some sort of a problem bijgetrokken. En nu mensen is van op de hoogte de oneerlijk spelletje dat was creëerd. Ik wens je een heel fijne week. Namaste, tot de volgende keer.